Hey, hallo dames en heren, wat leuk dat jullie kijken naar de volgende uitzending van Venray in Bedrijf. En ook nu zijn we weer neergestreken in zaal 7. En vandaag ontvang ik hier aan tafel ook weer een aantal ondernemers die komen vertellen over hun onderneming, hun bedrijf en wat hen bezighoudt. En als eerste aan tafel, niemand minder, vind ik hartstikke leuk, dan Angelique Jansen. En Angelique die is van Big Cheese. Ja, tot voor kort was Angelique, en daar kunt u haar misschien van kennen, directeur bij de Rabobank Horst Venray. Maar na de fusie met Venlo is Angelique haar eigen weg gegaan met haar eigen onderneming. En zoals gezegd, die heet Big Cheese. Mag ik een warm applaus voor Angelique? Ja. Dankjewel. En warm is het nog wel, hè, Angelique? Ja, nou. Ja. Ja, hey Angelique, hoe is het om na heel veel jaren uit een organisatie als de Rabobank te stappen en zelfstandig ondernemer te worden? Ja, spannend, maar ook heel erg leuk. Natuurlijk, dat kriebelde al wat langer bij mij. En ik heb een fantastische carrière bij de Rabobank achter de rug. Heb ook veel ondernemers in die hoedanigheid gesproken. Ik wou net zeggen, je zal heel veel ondernemers aan tafel hebben gehad. Ja. En niet alleen financieel, dus ook organisatievraagstukken, ook op het gebied van leiderschap, reorganisaties, noem maar op. Dus als je bij een ondernemer aan tafel zit, dan heb je het over de breedte van de onderneming. En ja, ik vond het altijd fantastisch om een ondernemer op te zoeken op zijn bedrijf, een rondleiding te krijgen en de passie te ervaren van die ondernemer. Ja, maar wat maakt dat dan zo fantastisch? Waarom zijn ondernemers zo boeiend voor jou? Omdat die zo geloven in hun product of dienst. En dat voor de klanten het beste willen creëren. Dus of een dienstverlening of een product. Ja, en als ze dan vol passie spreken over hun bedrijven waar ze dan mee naartoe willen. En dan reed ik wel eens terug en dan denk ik, oh wauw, dat is echt mooi. Daar kreeg ik heel veel energie van. Ik dacht dat je dacht, oh dat wil ik ook. Ja. Was er bij de Rabobank niet dan? Ja. Nee, bij de Rabobank had ik het ook prima naar mijn zin. Maar op een gegeven moment wil je ook wel een keer wat anders. Ja. En dat ondernemerschap, dat lonkte toch. En dan moet je eigenlijk wachten op het momentum. Ja. Wanneer maak je nu de grote sprong? Nou, en dat momentum kwam toen Horst Venray, ik ging praten met de directievoorzitter van de Rabobank Venlo. Van, goh, zouden wij niet eens samen gaan? Ja. En toen wist ik al van, goh, maar dit moet ik niet doen. Ja. Er kan er natuurlijk maar één uiteindelijk de eindverantwoordelijke zijn. En ik wil graag die sprong wagen. Dus ik heb toen ook aangegeven dat ik na het samengaan zelf zou gaan stoppen bij de Rabobank. Ja. En dat was midden in de coronatijd. Ja. Vorig jaar speelde dat. Ja. Nou, in juli was die fusie. Toen ben je ook teruggetreden als directeur bij de Rabobank. Ben je toen meteen begonnen? Nee. Ik heb heel veel dingen gedaan tussendoor. Ik ben ook al actief in het Venrayse. Ik ben bestuurslid van het Oda-park. Ik werk voor Venray Dementievriendelijkheid. Ik ben voorzitter geworden. Ik doe ook nog iets bij Gezondste Regio 2025 als nou goed, als ik door de Pelemaas heen blader, zie ik je wel eens verschijnen. Ja, dat klopt. Ja. En ook in het bestuur van de CDA. Dus kortom, ik heb niet stilgezeten. Maar ik heb ook mijn man Henk, die heeft 2 bedrijfjes opgericht vorig jaar. Praatjesmakers Venray en Tuintje in ons hart. En dat vond ik ook heel leuk om hem daar mee te helpen. En toen dacht ik van ja, maar ik weet het echt zeker. Ik wil ook voor mezelf beginnen. Precies. Nou, we hebben nu eigenlijk wel de mensen ook een beetje geprikkeld en nieuwsgierig gemaakt. Maar we hebben het nog helemaal niet gehad over wat voor soort bedrijf je dan hebt. Ja, we weten dat het Big Cheese heet. Ja. Wat doe je nou dan? Het is een bedrijf en ik coach ondernemers, directeuren en managers. Ja. En feitelijk ben ik dan sparringpartner voor hen. En ik bied 3 soorten diensten aan. Dus die sparringpartner, dat is echt maatwerk. En dat kan gaan van een kopje koffie in de week om gewoon eens even bij te praten over wat er speelt bij de ondernemer of onderneming of bij de directeur. Tot een stuk coaching op het gebied van leiderschap, maar ook organisatievraagstukken of verandervraagstukken. Want ik heb heel veel verander- en crisismanagement gedaan binnen de Rabobank door heel Nederland. Dus heb daar ook de nodige ervaring in. Het klinkt eigenlijk een beetje alsof je aan het doen bent wat je als directrice van de Rabobank ook deed, toch? Ja. Maar mensen inspireren en ontwikkelen, dat vormt wel een rode draad in mijn hele loopbaan. En dat staat ook wel centraal. Ja. Dus dat is één tak van het bedrijf. Anderzijds loopbaancoaching voor directeur of leidinggevende in loondienst. En die loopbaancoaching, ben gecertificeerd loopbaancoach inmiddels. En ik bied dat aan, dat is een programma in 9 stappen, maar dan heb je 3 blokken.
En het eerste blok gaat dan over wie ben ik, wat wil ik, wat kan ik, een stukje zelfonderzoek. Ja. Dan heb je een blok arbeidsmarktonderzoek waarin je gaat kijken van ja, maar hoe ziet die arbeidsmarkt eruit en waar zou ik passen en wat vind ik leuk. En vervolgens een blok personal branding. En dat klinkt heel chic, maar het gaat erom van hoe presenteer je jezelf. In een sollicitatiegesprek, maar ook een cv. Hoe ziet die eruit? Een motivatiebrief. Hoe presenteer je jezelf op social media bijvoorbeeld? Maar en loopbaancoaching is voor mensen die echt eventjes tijd voor zichzelf willen om te reflecteren van is dat waar ik nu mee bezig ben nog steeds de plek waar ik hoor? Of is het misschien toch wel tijd om iets anders te gaan doen? Heb je zelf ook zo'n traject doorlopen? Ja. Niet dit exacte traject, maar wel een traject. Omdat ik wist dat ik heel graag voor mezelf wilde beginnen. Maar waar lag nou mijn echte passie? Ja. En wat betekende dat voor mij? In welke richting zou ik uit moeten gaan? Dus ik heb daar ook een coach in de hand genomen. Ja, wat jij nu met de mensen aan het doen bent, heb je zelf ook ervaren. Ja. Dus dat lijkt me heel erg belangrijk om ook een goede coach te zijn. Ja, en ook zelf te ervaren wat het is. En ook het proces erdoor te maken. Hè? Want het is niet zo van je wordt wakker en je weet precies wat je wilt gaan doen en de stappen die je zet. Ja. Dat is ook een proces. Dat is soms ook wel een worsteling. Maar dat maakt uiteindelijk het product wel mooi, dat zeg ik altijd. Dus tak 1, de sparringspartner, loopbaancoaching en je zei de derde tak. En dat is nieuw. Daar ben ik deze maand mee gestart en dat is business coaching. Ja. En dat is voor startende ondernemers. En dan heb je ook 3 blokken. En het eerste en het derde blok, dus het zelfonderzoek en de personal branding, is min of meer hetzelfde. Ja. Maar het middenstuk gaat dan over het bouwen van je eigen bedrijf. Ja. Dus dat is voor startende ondernemers ook een heel mooi traject om te doorlopen. Ja. En het mooie is van stel dat je start met zo'n traject, maar je denkt van goh, uiteindelijk nee, zelfstandig ondernemer is niks voor mij. Ik wil toch gewoon weer een loondienst. Kunnen we ook terug naar dat andere blok van arbeidsmarktonderzoek. Dus daar zit ook flexibiliteit in het programma. En dus jouw deelnemers, jij kan met jouw deelnemers echt alle kanten op. Ja. En het mooie is dat het ook door video ondersteund wordt. Ja. Dus mensen krijgen ook online een heleboel verdiepende informatie. Werkopdrachten en natuurlijk persoonlijke coaching van mij. En dat kan fysiek, dus face-to-face, maar dat kan ook online. Ja. Dan de naam, Big Cheese. Ja. Waarom die naam? Je begint alweer te lachen hier, hè? Ja, ik zocht een naam die opvalt. Die mensen op het moment dat ze hem horen, dat ze hem ook niet vergeten. Ja. Kijk, Janssen Coaching, dat sprankelt niet. Nee. Hè? Dus, en toen ben ik gaan zoeken naar synoniemen voor baas of leidinggevende of directeur. En dan in Engelse termen. En toen kwam ik Big Chief. Nou, dat vond ik meer, kreeg ik het gevoel van Indianen. Ja. Maar Big Cheese zag ik staan. En toen dacht ik van ja, het is ook wel een klein beetje een twinkeling of naar de Nederlandse roots, hè, de kaaskop zeg maar. Ja. Dus ik vond dat wel een heel leuke combinatie. Nou, ik had de associatie bij cheese, dat zeg je altijd als je op de foto moet verplicht en je moet verplicht lachen. Ja. Oké. Daar moest ik aan denken. En ik zie jou en dan komt bij mij een Big Cheese dan hoor. Ja, nou mooi. Nou ja, en ik twijfelde in het begin nog wel heel erg over de naam. Toen had ik hem gekozen en toen kwam een goede vriendin langs en die zei van joh, weet je, ik vergeet die naam niet, maar dat komt omdat ik geen kaas lust. En toen dacht ik, ja, niemand mag een negatieve associatie hebben met Big Cheese. Dus ik ben gaan opzoeken in Google hoeveel procent van de Nederlanders geen kaas lusten. Ja, en? 6%. Oh, dus 94% lusten het. Dus ik denk, nou, daar kan ik gelukkig mee doorgaan. Ja, en je vriendin is het daar ook mee eens? Ja, ze heeft al wel goed zo. Absoluut. Ja, want ik dacht ook nog in eerste instantie, ik weet toevallig dat jij ook als hobby... Vind je het geweldig om met eten aan de slag te gaan? Om bijvoorbeeld cupcakes te maken? Ik dacht toch niet dat je een foodtruck nou... Nee. Nou, ik heb het wel overwogen hoor. Ik ben wel eens gaan kijken naar een foodtruck, maar dan veel meer als vanuit de hobby als vanuit een bedrijf. Ja. Nou ja, je sprankelt, je vertelt vol passie over jouw nieuwe onderneming. Voelt dat ook als nieuw of niet? Ja,
Ja, ik vind het. Ja, want je bent eigenlijk dus nu een startende ondernemer. Ja, ik ben een startende ondernemer. En dat Misschien kun je aanmelden voor de starter van het jaarverkiezing. Ja, wie weet. Dat zou ik eigenlijk best wel grappig vinden. Ja. En je merkt het ook, hè, want ik zei in het verleden, als directeur en als manager had je altijd een hele ploeg om je heen. Van marketing, communicatie, secretaresse. En nu mag je alles zelf doen. Dus ik heb een hele steile leercurve doorlopen. Ja. Dus niet zo dat je Henk benoemd hebt tot hoofdmarketing. Nee, hij heeft het andersom gedaan. Dus. Hoe ziet jouw toekomst eruit, Angelique? Hoe zie jij Big Cheese over 1, 2, 5 jaar? Nou ja, ik wil een ontzettend mooie klantenkring natuurlijk opbouwen met Big Cheese. Dat is natuurlijk het meest belangrijke. Maar daarnaast wil ik ook met Big Cheese maatschappelijk actief zijn. En ik heb het nog niet helemaal helder wat ik wil gaan doen. Maar ik zit er wel aan te denken om dan jonge talenten te coachen. Om ze een stukje verder te helpen in het vak van leidinggeven. Ja. Want dat vind ik echt een vak. Hey, en die jonge talenten, richt je je dan met je werkgebied hier ook echt op Venray Noord-Limburg? Of is dat breder dan dat? Kijk, hier ligt mijn roots en hier ligt mijn hart. Dus als ik hier in de regio kan blijven, heel graag. Maar ik heb ook bij Rabobank door het hele land heen gewerkt. Dus ik heb ook door het hele land een netwerk. Dus dat kan ook op andere plekken. Ja. Maar iedereen die behoefte heeft aan Big Cheese en aan Angelique is welkom bij jou. Uiteraard. En een kennismakingsgesprek is gratis en alles is vanzelfsprekend vertrouwelijk. Dat spreekt voor zich. Nou, hey, hartstikke fijn dat je zo bevlogen hierover wilde vertellen. En heel Venray en omgeving weten het nu. Nou, mooi. Goed, Big Cheese, dankjewel. Mag een groot applaus voor Angelique. Dankjewel, Angelique.